Geert, dit wordt de allereerste sportcast van het najaar 2024. Heerlijk. Ik kan net wachten om te beginnen. En we kunnen mensen nou al één ding thuis zeggen. Het wordt alle weekend weer een sportcast op hoog niveau. Absoluut. En we hebben een volle tafel. En wat voor niveau heeft die tafel, jongens? Nou, het is Savisa, voormalig advocaat, meester in het strafrecht. En misschien wel de meest bekende supporter van SC Heerenveen, Hans Anker. Ja. En naast hem... Het ankerke. Het ankerke, uw eigen ankerke. En dan is Andor direct nog. Ja, het is net een gelul. Hey, trouwens, hast u ook naar vannemers? Jazeker. Ik heb mijn allermooiste vannemer voor 2024 is nog meer genieten van een geweldige podcast. Oh, on tafel. Heerenveen is op trainingskamp onder de Spaanse zinnen om te rieden op de tweede seizoenshelte. En bij Cambuur is het nog altijd de vraag: komt er nou wel een nieuwe spits of hoort Lars Lamboy de centen in de boezen? Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. On tafel Geert van Thun, Ando Faber, de nieuwe anker van Omroep Friesland, Roelof de Vries en de echte anker Hans Anker. Mooi dat jullie er binnen. Dank u wel. Het is een voorrecht. Ja, ik hier... Voor mij ik. Ja. Ik ben blij dat jou mijn broer net vregen. Nou, die heb ik wel op de telefoon hoor. Dat is heel spijtig. Ja, hij zei wel gelijk bij van, het is leuk. Hij was enthousiast toen ik vertelde dat jou komen zoenen. Maar heeft u eerst mij skillen? Ja. Oké, de volgorde vind ik belangrijk. Ja, oké. En daarna zei hij van, dan heb je wel gelijk de minst getalenteerde van het twee te pakken. Ik heb al gezegd, het is een vervelend mannetje en een naar mannetje. Zo is het, maar het bloot je broer. Het blijft je broer. Ja, jongens... Ja, ben je hem de I-wisseling nog aardig trok aan? Ja, uitstekend. Mooie top 100 gewoon. Hele mooie top 100. En dan kom je thuis en dan heb je dus 12 woorden werken. En dan eet je even wat en dan ga je onder doen. Dan val ik in slaap. Dus ik heb een rustig pad van die is jong alleen te sliepen. Is dat vuurwerk nog wel zuur? Ja, zeker. Ik ben al wel een week weer. En toen hebben wij een glas champagne opdronken. En nou ja, prima. Doe ik alle vingers nog, Andor? Zeker. En na is daar gewoon weer aan het werk. Dus het wie 1 minuut tot 12 en naar bed. Nou ja, heel keurig, heel keurig. Trouwens, Roelof, hij staat al jet. Het Oege Sietse van Lingen effect. Zeker, die seizoenoverwinning van Kantoen, Soufa Baric en Sisakets United. En door nou zonder spiekbrief. Soufa Baric en Sisakets United. Ja. En een hat-trick erbij. Zo bijzonder wie, die krikken van die weekend ervoor in Bangkok FC. Dat flens nog krek met 2 in, hè. Dat wie spietig. Ja. Maar die weekend erop wie je niet in het Oege Sietse van Lingen effect. En woen ze als noemer laatst, hè. Soufa Baric zit 18 in de tweede liga van Thailand. Ja. 18, hè. Ze woen van een jongen van noem een jongen maar 6 in. 4 keer Oege Sietse van Lingen. Ik neem morgen in Twiezelen Heide. Jongens, het spitsenprobleem bij Cambuur is opgelost. Nou, dat brengt mij bij de stellingen. Unieke naar de Eredivisie. Hij kan Samai bij Cambuur. Vergeet Lukovic, Ugo Sietse van Lingen, maar naar Heerenveen. Er valt genoeg te bepraten, want er is de oude week weer een heel soort gebeurd. Vooral bij Heerenveen. Bij Cambuur is het nog angstig stil. Maar dat brengt mij bij de stellingen. En de eerste is verkeerd. Ik heb meer vertrouwen in, daar is hij dan, Ugo Sietse van Lingen, als in Jonathan Afolabi. Ja, ik ben echt Oege Sietse. Oege Sietse? Ja, mag. Echt Sietse Oege? Of Sietse Oege, whatever. Oké, die heb ik noteerd. Rudolf, Frans Hoek. Rudolf? Roelof. Wie is dat? Ja, Rudolf. Roelof, Ja. Frans Hoek is de allerbeste keeperstrainer die er is. Ja. Ja. Andor, Lars Lamboy kan een voorbeeld nemen om Ferry de Haan. Ja. Ja. Hans, als voorzitter van de Tje Nunnely fanclub zei ik: Nunnely is beter als Ali Reza Jahanbaks. Ik ben inderdaad lid van de fanclub. En ik denk aan die prachtige voorzet in de laatste minuutje in Willem II uit. Het is ja of nee, Hans? Oh ja, sorry. Maar ik ben een fan van Jahanbaks. En die scoort een heleboel. Dus het wordt Jahanbaks. Oh, dat is verrassend. Ja, dat is verrassend. Dit is de eerste primeur van de dag. Maar van anker zeg. tot anker kan ik zeggen, ik vind het mooi dat jou voortschrijdend inzicht inderdaad. Ja. Je komt er gewoon op een bron, daar ben je net te lieds voor. Een grote persoonlijkheid. Te grut voor. Daar Daar ben je net te grut voor. Maar Nunnely is echt een boetenspeler. Maar die Jahanbaks die is ook een topscorer van de Eredivisie West bij AZ. Hè? Dus die kennen een boel goals. Ja, je haalt wat vergane glorie WK-voetbal. We zijn nog altijd bij de stellingen, jongens. En er is er weer een van Roelof. Ik denk dat Milos Lukovic de eerste spits van Heerenveen wordt.
Zou helemaal goed kennen, ja. Ja. Geert, ik zorg uit naar de 4e uitwedstrijd van dit seizoen. De Krijkertje in Rode JC. Ik zal je vertellen, het antwoord is volmondig ja, want ik had er zelfs om vregen. Ik woer nog een keer in mijn actieve carrière naar dat prachtige stadion in Kerkrade. Goed zo. We hebben hem noteerd. Andor, Tot die Ikea-stadion is dat inderdaad. Ik snap wel dat dat mooi vies. Ja, ja. Tyriek Mercera, Sil Cambuur in de winterstop verlitten. Mag ik dan een hoop zitten? Nou, ja of nee, dat is het hele verhaal. Dit is het speeltje. Ja, net zo moeilijk. Als dat denkst. Nee. Nee, hij No denkt things van nee. net. Hij Oké, denkt nee. prima. En de les is van Hans. Ik heb een soort vertrouwen in de tweede seizoenshelte van SC Heerenveen. Ja. Ja? Echt? Ja, ik moet ja of nee zeggen. toch? Ja, Het glas is intussen heel leeg. het is heel leeg. Maar ja, goed, dat jouwt helemaal niks. Waar baseer je dat op? Zelfs deze neem ik nog heel vol. Shit, Want dan is wel een toppunt van optimisme dan. Ja, maar jou hebben we nog nooit bij een uitwedstrijd West. Wel Heerlijk. zwaar. Echt weer? Ik ben altijd optimistisch. En ik heb dat artikel in de Jouwte kranten. Je moet lezen van een glas half leeg of half vol. Ja. Maar bij mij is het altijd half vol bij Heerenveen. En ik ben realistisch. Maar je moet gewoon goed realiseren. 1 punt erbij en we staan in het linkerrijtje. Zo is het. We zijn terug in de beker. We hebben thuis ben we ongeslagen. We hebben als een van de 2 clubs woon van Ajax, nee van PSV. Het is een feest om Heerenveen Het supporter te stadion rent weer vol. We zijn het enige dorp in de eredivisie. Tel je zegeningen. Tel je zegeningen. Laat ons juichen. Nou, dat is exact, natuurlijk. En dan is het glas inderdaad heel vol. Dus vol verwachting. Vlien Wieken, toen hingen wij ook al alle jaren een beetje de hichtepunten. Hè? Wat wie nou eigenlijk het sportieve hichtepunt van u, van het Oude Ier. En voor mij wie dat echt bijvoorbeeld de wedstrijd van Heerenveen en PSV. Ik weet, jou slaan werkelijk geen thuiswedstrijd oer. Wat vond jou eigenlijk van die wedstrijd van Heerenveen en PSV? Wat ben jou een rare man. Nou heb ik in vertrouwen. Ja. Dat Vertrouwen, dat besteedt net om bij Arjen de Ik Boer. het witte kind. Ja. Ik het witte je mag er nooit wat in vertrouwen vertellen. Dit is 12 lesjes, meneer Anker. Netjes in jouw imponerende verleden als Waar is mijn strafpleiter. mensenkennis? Waar is je mensenkennis gebleven? 12 opmerkingen. Vertrouw nooit een journalist. En nog slimmer, vertrouw zeker nooit Arjen de Boer. Ik heb voor dit gesprek zijn, nou heb ik 1 wedstrijd mist. Want we een Akkerman evenement en we zijn Heerenveen doet net te spelen, maar die wedstrijd waren we verplaatst. Ja. En ze verliezen toch? En dus ja, dan kies je voor de evenementen in het dorp. En dat wie Heerenveen, PSV op 14 december. Nou, ik heb van iedereen net een fantastische wedstrijd. Jouw witte En uitslag wel intussen? Ja, zeker. Ik was op een hug te houden door de EHBO in de sporthal. Ben je trouwens nog altijd een ambassadeur van SC Heerenveen? Nee, ambassadeur is een officieel begrip. Sietse Elsing uit Akkeren bijvoorbeeld is ambassadeur. Daar hebben ze ambassadeurs in de hele regio. Maar ik ben net officieel ambassadeur. Wat ben je dan? Nou, wij verzorgen wel van die paneldiscussies in de provincie. En mooie locaties zoals Old Dutch in de Westerheen en Pieter Poot in de Blessen en de Hossenbos. Natuurlijk. De Westerheen. Ik in de Westerheen. Je komt er vaak... U zegt het. ja, En Jo zit Jerk rond tafel, Jo, dan liet je echt oren vallen. Jazeker. Zo. Ik stel net heugen eisen. nou, bij Hans is dus het glas heel vol. Hoe is het bij de man van Cambuur, jongens? Ja, dat is ik best wel heel vol, want Afolabi wordt fit. Wat zei ze dan ook, Geert? Ja, had hij me beloofd. Oh ja? Ik zei het toch nog maar even. Ik heb het in de laatste podcast van vorig jaar zijn. Ik heb met hem praten. Hij heeft me beloofd. Januari ben ik fit. Dus ik ging ervan uit dat hij in de wedstrijd zijn Rode JC minuten maakt. Nou dat is goed nice, toch? Daar ging ik vanuit. Ja, en Tyriek Merceren, want want er is dat toch interesse, maar interesse, toen waren ze niet net vol uit te spreken. Nee, omdat ik net weet als hij Wolf net wordt jet. Ik weet dat er serieuze interesse is vanuit het boetelaan. En dat Cambuur wol mij denken wol. Want Cambuur had mij Stola Ottersen en Gabi Kaskili die het waarom komt. Natuurlijk 2 rechtsbacks efter de haan. En ze hebben krijgt zijn contract verlengd. Dus het kan gekest worden. Precies. Ik zie wat het ding wat zo'n Merceren opsmieten matten. Hoe steen je hem erin? Hij is natuurlijk eenmalig international van Curaçao. 10 minuutjes, maar dat maakt er niks uit. Ja. Hij is, zoals Jan even zo ooit zei, ook Goran Popov, international van Macedonië. Maar hij is geen international van Brazilië, hè? Nee. Daar had hij wel een punt. Dat zei hij maar een louter accent. Jan Eversen, die kent werkelijk alle accenten. Dat is wel opvallend, inderdaad. Ja. Nee, maar wat zal dat wezen? Een peer ton? 4 ton? 5 ton? Ja, 5 ton. Ja. Ik weet het net, maar ik zie het zelf. Ik denk, zo'n 8.
Ja. Dat vind ik een heel Hoe lang soort. is het contract nog? Nou, nee, maar tot zo'n 20. Ja. En hij is jong. Nee. Hij is jong en hij is fysiek het alle voorwaarden. Fjouwerton. En kun je dan met dat yield, wat je dan van hem krijgt, weer een nice spits helje? Net het volslijnen hield, want Cambuur had nog een spielersvoenswet ondroegen we hem had. De gemeente zit op de Eftergroen nog, die mij profiteert van Weensten in verband met de oorlossing van het stadion. Dus daar bleef een lietsbedrag van hoor. Maar zoen je hem wie de heeft nog een voorwezen potje? eigenlijk? De wie een heel lietspotje. Maar zoen je hem de voorwezen om tijdelijk masseren te verkepen? Want je wilt toch eigenlijk gewoon dat je ploeg... Het is een goede speler bij Cambuur. Ja. Ik zoek hem nog. Wat hebben we er nou van profiteerd als Cambuur zijn? Nee, maar Hans- Hoor hem nog oordeel Nee, leren. maar En staat- dan er is belangstelling genoeg van Van die die man. Cambuurs perspectief ben ik dat ik maar niet eens, maar ik voor die jongen zelf. Hij is hartstikke jong. Hij ontwikkelt Net een hem, petit vet in deze Ja. vertrouwde omjouwing. Die moet gewoon nog oordeel hier spelen. Tja, Geert en ik ben wat ouder. Hè? Dan ken je dat beter hoe Ja, dan Ja. hij dan toch even die helikopterview eventjes. Hè? U zegt het. Ja. Ik zoek het vanuit Cambuur perspectief. Ik zoek hem voor jou 4 ton naar geen litten. Maar geeft het naar een bedrag wat meer naar de dubbele. miljoen gaat, dan zoek ik hem wel geen litten. Want er heeft 2 aardige alternatieven efter de hand. Kaskili is natuurlijk even een afwachten hoe die weer komt. Ja. Die zullen in januari nog net steen. Dat wordt jaren, februari, maart. Nee, maar ik snap het al even wel. Dat Ja, levert yield op. Maar ja, je wil het ook gewoon zo heeg mogelijk eindigen als Ja, Cambuur zijn. ik bezorg het puur vanuit het perspectief van die jongen. Hij moet het gewoon nog net doen. Het is net, jongens, ze versoepen alle jaar. Die en de oren die op jonge leeftijd naar ergens naar een of ander boetenlang gaan. We zeggen het zo wat ik bij Milan Smit, bij Go Ahead Eagles zit ik wat te Nou, verpieteren. Milan Smit die zit op de verpietering. Speelt het haast net, nee. Speelt Alex Bangoura Welke wel- clubs hebben belangstelling? Dat is nog net bekend, hè? Nee. Net bekend. Nee. Maar nou wie dat, met Milan Smit speelt er al natuurlijk naar. wel Wij komen een... in te lanen. Ja. Nou ja, goed, Milan Smit die komt bij Go Ahead Eagles. Dat is toch een prima club om. Maar dat is wat om een bij te ongelukkige komen. Ja, die- samenloop van omstandigheden. Omdat die spits die het voortzoeken. Ja, die zitten in het vleentuur en die gaan gaan net. Nee, die gaan net. Maar ja. Dan, maar nog even een oer. Ja? Ja, want de categorie de keeper Jansen, Pauwels, Diemers. Dat zijn al je dragende spelers. Dat is beseerde ik net. Hè. Dus dan denk ik Nee. ook wel van, nou ja, zo goed is hij ook Nee, niet. maar- Kan misschien Allemaal wel talent. een keer wel een stuk beter Ik worden. vind wel een Maar talentvolle. Ik ook. Ja, Ja, ik ook. talentvolle verdediger. Cruijff zei altijd, je hebt 8 spelers, een keeper en 2 backs. Maar goed, dat is misschien ook wel een beetje... Wie zei dat? Johan Cruijff, vergane theorie. Want ja, dan tot blikken dat de backs eigenlijk altijd de minst voetballende types binnen. Ja, Jowien dat- vroeg ik altijd back, toch? Helemaal net. Oh, sorry. Ik vind dit een belediging. Ik weer rechtsboet. Ik giet kalk onder de squam. Oh, zo de laatste keer dat je hier rond tafel ziet er een oorpresentator, Anne Faber. Ja, dat was een zegen. Ja? Ja. Maar, want we zijn nou 10 Dat minuten dit weer onderwijs een best ongeveer. programma ik en een hele hoge kijkdichtheid. nou, en dat heb ik nog weer opgezocht. Heeg niveau. Maar ik Ja, gewoon een een noffelijke hoog sfeer niveau. aan tafel. Dat is Ja, wichtig hoor, hè, voor de sfeer. gasten. Je- Nog Warm bad? Je viel je thuis. Ja. Ja. Dat is nou oors. Ja, het is heel oors, ja. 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 Ik viel het wel, joh, ja. Goed zo, dan nog even naar de spits van Emmen. Joey Konings, die wil daar eigenlijk wel waar. Die komt eigenlijk amper over voetbal in taal. Nou. Is dat misschien net nog... Jij zegt het. Transfervrij? Ik denk, haal dan die jongen. Ja, maar is dat wat? Denk je dat? Die had toch ik beheren klas. De tweede keeper Joey van de Konings. tweede Ja, spits van Emmen moet toch niet naar als eerste spits worden van Cambuur. Dat- Die jongen die... Nee, de vierde spits van Kortrijk, maar wel. ja, maar ja, had je wat maat, dan had je wat. Maar ja, ik zeg jongens, klopt. we zetten alles op Afolabi, let maar op. En dat is ook wat Cambuur eerst dwansil. Want ze wil eerst onsjen hoe fit Afolabi echt is. Maar toen is toch contact hoor met Lars Lamboy. Ja. En ze zeggen van, nou ja, wij nemen nou nog even de tijd om te zien hoe fit hij is. net zo volle tijd, want die tijd is er net. Net weer op een even door wachtje, want Nee. dan... Dus ze hadden eerst de Sint nog even in de boezen. En ik denk dat na volgende week Excelsior thuis, nou, dan zit je wat hele wijze transferperiode. Ja, dat ze dan een knoop door hakken zullen. Ja, Hans, wat vind je jou eigenlijk? Maar het Cambuur gewoon... Ja, alle centen dan maar op Afolabi? Ik dacht eerst, het is wel een goede kar. Hè? Dit is een Ier, maar met Nigeriaans bloed. En nou, ik heb wat over hem lezen. En ik dacht, nou, dat is wel aardig. Maar goed, nou bleek letter dat ze dus net alle gegevens zien. Ik hoorde zijn fitheid. En hoe zit dat juridisch eigenlijk? Mooi dat wel? Ik vind het nou te link om alles op die Afolabi te zetten. Ik zeg, Cambuur wel promoveren. Ze ben min begonnen. Maar ze staan nou best wel aardig. Een beetje niveau, denk ik, Emmen Graafschap. En vierde, vijfde seks in dit drietje. En dan zou ik zeggen, jongens, kom op, dat kun je net redden. Je moet een spits hebben die er een 15 in inskapt. Maar nou, hoe Cambuur eigenlijk wel van hem af? Want ja, hij voldoet eigenlijk net.
En ze hebben het bonnetje nog. En dan wil ik blikken dat eigenlijk die medische keuring, die gegevens van die medische keuring, dat is net helemaal goed gingen. Hoe zit dat juridisch? Nou, ze hebben dat risico genomen. Want ze wisten op dat moment dat bepaalde gegevens weer nog net beschikbaar. Dus dan neem je een gok. Hè, en dan zeg je, nou, we contracteren een wol. Dan kun je letter net zeggen van, nou, dat is een verborgen gebrek. Dat wist ik net. Nee, dat risico hij nam. Zo ligt dat. Nou, als ik kan bewijzen, zou ik jou net nemen als advocaat dan. Jou kiezen dus nou partij voor Afolabi. Dat is, dat is jouw mening. Maar ik zoek er een tweede spits bij Helja. Sowieso. En dan, wat zit in die koning van Emmen? Joey Konings vind ik een aardige spits. Bij Ja, Heracles vond ik hem ook wel aardig. Het ik dat de Graafschap spelen. Dat dacht ik wel. Dacht ik, hè? Ja. En ik vind het een aardige spits, maar... Maar niet, Het is niet een Robert Muren of een Veerman die er 20 in schiet. Zeker net, zeker net. Nooit weg, hè? Nee, Dat die was is ook uniek, hoor. Die is Hij scoort nou ik weer een heleboel. Ja, echt uniek. Maar ja, bij Volendam kun je ook nog wel eens even winkelen. Want je hebt daar en Veerman en Robert Muren. En dan heb je ook nog die Elvis Manu. Maar die is nou wat... Die maken we net wollen. Die is... Wat is er mooi met Elvis Manu? nou, is een beetje in opspraak. Ja? Ben je daar, zoen je daar nou wel wat voor prodeo voor dan? Voor Elvis Manu? Ja. In mijn werk maak ik nooit onderscheid. Nee, dus Elvis Manu in België. Ja. Iedereen. Iedereen in België. We maken nooit onderscheid. Maar daar hebben ze meer hele goede voetballers in. Dus, Oudchik. Ja, Oudchik. Ziek, ja, maar Koewas. En die Bradley Koewas, dat vind ik een hele goede voetballer. Dus daar ben ik spelers die komen op een bank te lanen. Dus Hoe maar eindigt Cambuur, denk je? kunnen winkelen. Hoe heeg eindigt Cambuur, denk je? Wat wordt het? nou, ik vind dat de laatste wedstrijden weken wel van onder de indruk. En ja, ik denk dat ze best wel mij dwang kennen bij de eerste 4. Ja. Oké. En wat vind je van Jordi de Wijs? Denk wel blieb mij, Jordi de Wijs. PSV, Excelsior en toen is het Hull City, QPR dacht ik. Jo, We als je hebben de Wikipedia opzocht. Wat zei je? Jo, als je Wikipedia Nee, opzocht. Want je dreun het zo op. Ik dacht alles uit de holle. Dan kan je direct stingen. En ik heb geen computer. En Fortuna Düsseldorf, Zeker, dat weet hij van hier. Tweede Bundesliga. Zie. En het is een sterke kerel. En hij kan mooi naar voren bij de corners. Vies het ik net opmerkelijk de aanslag die Heerenveen nou neemt. Nou, dan presenteer je een elftal en dan komt hier een nieuwe trainer, Robert van Persie, allerraarste man, daar gaat het niet om. En die zegt, nou, ik ben uitermate tevreden, een zeer talentvolle groep, ik ben bijzonder tevreden, het is zo geweldig allemaal. Dan komen er hier en daar wat scheurtjes en nou, we missen toch wat soldaten. Dan moeten er soldaten komen. Nou beginnen er straks 4 side maar voort bij Heerenveen. Er komt van alles van nee. Eigenlijk vind die hele selectie op een kop zet. Wel een beetje opmerkelijk, of niet? Ik dacht dat die Condé, dat vond ik een soldaat in de voorbereiding. Die spelen goed. Ja, Ja, die heel die goed. Condé, sterk fysiek, sterke man. En, maar hij dat net niet eens volle man. nou, Daar hier ik van. En die Brouwers vind ik een Meneer vuurvreter. Anker, jouw is antwoord op mijn vraag. Ja. Het is toch wel apart dat die aanslag op deze manier genomen wordt. Dan heb je eerst al je vertrouwen in die spelers die je al heel en dan minder als die al hier zet is ook al hier maar niks. Maar 4 zou je en dan liet ze maar vertrekken. Dat is toch opmerkelijk? Dat is op. Maar Nee, ik stel de vraag op. Wat vies je daarvan? Dat dat de gebeurt. resultaten vallen dan wat oud. En dan komen er weer nieuwe mensen bij. En hij heeft me misschien in het begin er wat te enthousiast was door de selectie. Nou, dat kun je hebben. Nou, dan vallen bepaalde dingen wat in de loop van de tijd. En dan komen er nieuwe mensen bij. Maar zo gek is dat net. Maar hij heeft de kwaliteiten van Heerenveen in eerste instantie te heeg inschatten. Robin van Persie. Ja, Wellicht wel. Hij wie steeds enthousiast. Toen we hij had een fantastische spelersgroep. Hij hier aan tafel zo. Geweldige spelersgroep. Maar jongens, Dat noemen wij voortschrijdend inzicht. Ik jij dan ik wel. Enkers. In Akram Jerk, ik die verhalen wel van ja, met deze select. Zorg dan naar die wedstrijd van PSV. Wie jou erbij? Jim en Wolsjoe. Maar Ja, als je echt, zorgt hoe daar voetballen wordt, hè, dan het kind dus wel. Ja, maar en waarom- hoe slap het dan bij Almere is? Nou, ik heb me werk verbaasd. In de 80ste minuut gingen we dan net een Nooit. En dat is natuurlijk ook een taak van een coach. Hè. Laten we wel. Ik ben best een pro van Persieman. Maar daar moet je er staan.
Ja. Als je daar 0 in wint, stonden we nou 8. En dan weer het Daarom sentiment in heel los. vakgebied te blijven na dit pleidooi is het terecht dat Heerenveen de nieuwe afslag neemt. Soldaten aanhelden, stickers 4 man Geenlid, nijen erin, de wijzers voorbeeld. Selecteren. Selecteren. Ja, maar ze komen erachter dat er kennelijk wat meer op mentaliteit zocht worden. Er moet wat meer de beuker in. En daar zie je ze wat spelers bij die daarbij passen. Ja, En, nee, maar dat weet ik wel. Dat is wat ik ook kreeg vertelde. Ja. Geef maar om wat die ervan vinden. Ja. Nou ja, ik vind als je tot die conclusie komt, dan moet je ze handelen. Oké, nou hè. Ja. Wordt het En in de Brouwers leidt er Hoe zie je dat de dialoog moeizaam Brouwers leidt er ik uit. Ja, Brouwers, ja, dat vind ik wel heel sneu trouwens. En dat koe wel eens wat slimmer wezen. Dat is volgens mij een slimme blessure. Want oor zien ze hem daar wel houden. Ja, hij moest direct terecht. Gelijk op het vleentuig richting Friesland. Ja. En dan komt waarschijnlijk die wedstrijdje NAC Breda van komend weekend ook in gevaar. Voor Brouwers. Voor Brouwers, Ja, dat vrees ja, ik net van de KVB. Nee, dat valt en me ook- aan. en- Waar en- maai je er wel in voort bij Heerenveen? Waar zet ze nu het verkeerd? Ik had Rietje nou even... Nu liet denk ik wel. Oei, ja. Oei, dit zal het Maar omkomen. goed, we gaan nou Ali Reza Jaanbaks. En die is beter, hak ik jet. Denzel Hall, mijn fot. Carlos Hussein Ali, mijn fot. Simon Olsen, mooi eventueel voor bij een goed bot. Carlos Bak. Karlsbak. Maar toch, die Olsen, die vond ik in het begin, toen hij er wie, dat is een goede voetbal. Die hel ik het Zweedse nationale elftal. Hè? En wij zijn er net bij die trainingen. Hè? Dus wij kunnen dat net beoordelen. Maar als je een beetje aan de zijlijn staat, dan verbaas ik mij daarover dat zo'n Olsen zo in feite naar de uitgang wordt begeleid. Ik voel het ook heel lang. Maar ik mat is dat ik nou zo starig gewoon wel een beetje beter begin te begrijpen. Omdat het middenveld, maar van Brouwers Smans wel heel complementair is aan elkaar. Hè? Ja. Trainen ze vaak jargon, maar dat is wel lekker. Maar je toch wel een maar van een balafpakker. De ijver is heel goed. Hij koos nou ook volle bed. Het draait heel goed vol. Zijn PSV draait is ook heel goed. Van en Hopland, de revelaties van dit seizoen van Heerenveen, positief Sjoen. Olsen is natuurlijk technisch echt een goede voetballer. Ja. De beste misschien wel van een selectie van Heerenveen. Maar misschien dat echt zien valkoeler dan is. Want misschien is hij de enige die het potje toe-touch winnen kent van Persie. Dat hij daar Ja, op wordt. ik snap het wel. Ik snap het wel. Want ja, we binnen altijd een beetje onder het bewierroken. De kwaliteiten van Simon Olsen. En er wordt er al gauw in een bijzet van. Hij is immers echt Zweeds international. Nou, dat hij goed voetbal Niet van kent. Brazilië. Nee, maar niet van Brazilië. Nee, maar dat hij goed voetbal kent, dat weet ik wel. Maar hij is net beslissend. Hij jouwt net die echte paas, dat hij echt mijn assist. Hoeveel doelpunten heeft hij nou eigenlijk? Ja, dat klopt ik. De efficiëntie moet ook omhoog bij hem. Maar Ja. toch zit er wel heel veel potentie in. Nou ja, goed, hij kan nou dus naar Djurgardens en Elfsborg. Dat- Ik heb begrepen, die hebben ongeveer hetzelfde bot deadline, hetzelfde bedrag als wat Heerenveen hem ooit voor hem betellen heeft. Dus ja, ik zou zeggen, tel die zegeningen en verkeek je met oors erin die aan zijn transfervrije doorduurt. Ja. Het er een contract aan het eind van het seizoen. Nee, hier nog een hier. Je nou nog niet? niet? Ja, dat weet ik. Ja, ik dacht het. Volgens mij bellen we maar iemand. Ja. Dan kun je het even checken. maar iemand, Ferry de Haan, ik heb hem correct weer appt, maar Ferry de Haan heb ik nog net aan de lijn hoor. Hey, wacht eens even. Hoor ik daar de telefoon? Met wie hebben wij het genoegen? Met Ferry Daan. Jongens, dat is toch mooi. We hier te krijgen hoor. Ja, we hier te krijgen. Ferry, gelijk maar eventjes. We hadden het over Simon Olsen. Hoe lang loopt zijn contract nog door? 1,5 jaar. 1,5 jaar. Dus na de zomer nog een jaar. Aha. Dat zei ik. Ja, Ja. dat zei, dan had Roelof het goed. Het verbaast je misschien, maar Roelof had het goed. Niet lachen. Ferry, wij willen graag altijd zorgen voor een warm bad. Dus vandaar mijn eerste vraag maar even. Ben je goed hersteld van de griep? Nou, nog niet helemaal, maar het gaat zeker beter. Dankjewel. Goed zo, goed zo. Nou, hebben we nou het empathische gedeelte gehad? Vragen van Arie de Boer. Want intussen zit jij niet stil, want jij bent nu ook in Spanje bij het trainingskamp. Maar ja, er is al behoorlijk wat gehaald, want Van Persie had een heel verlanglijstje. Laten we beginnen met de spits. Milos Lukovic, die wordt gehuurd van Strasbourg. Wat is dat voor jongen? Ja, een hele jonge, talentvolle speler met een goed fysiek. Die denk ik toch wel iets kan toevoegen aan onze selectie, wat we op die plek op dit moment denken nodig te hebben. En is hij gelijk inzetbaar? Want hij heeft volgens mij tot nu toe 11 minuten gevoetbald. Ja, hij is gewoon fit en inzetbaar. Ja, dat geldt voor iedere speler. Dus ze zullen minuten moeten maken. Er is ook geen garantie gegeven over speelminuten of wat dan ook. Dus hij moet gewoon zorgen dat hij die concurrentiestrijd gaat winnen. Wat voor type Dus spits is hij hij nou wel eigenlijk? inzetbaar. Wat zeg je, sorry? Wat voor type spits is hij nou eigenlijk?
Nou, het is meer het is best een bonkere jongen. Met een goed fysiek. Maar ja, het klinkt allemaal van die prachtige cliché-termen. Maar de weg naar de goal goed weet te vinden. Het is niet een spits die echt met zijn kont in de 16 gaat hangen. En op een bal gaat staan en zorgt dat iedereen daarin aan kan sluiten. Nee. Maar het is wel een jongen die veel in beweging is. En een goed kapstokspits. fysiek met zich meebrengt. Nee, zo moeten we hem niet bestempelen. En hij is buiten de EU, hè, Servië. Levert dat nog problemen op qua duur met het verkrijgen van een werkvergunning? Dat moet inderdaad allemaal in gang gezet gaan worden. Maar dan moeten eerst alle papieren getekend zijn, ja. En wat betekent zijn komst eigenlijk voor de andere 3 spitsen? Voor Nicolescu, Rallis en Karlsbak? Nou, in principe als we het over Karlsbak hebben... nou ja, dat is natuurlijk voor alle partijen op dit moment nog niet een succesverhaal. Dus daar moeten we kijken of we daar een oplossing voor kunnen vinden. En verder is er gewoon in mijn beleving een nieuwe concurrentiestrijd hoort te gaande te zijn. Dus het is niet zo dat als er 1 spits komt, dat er dan 3 kunnen vertrekken. Dat betekent dat voor Karlsbak, daar zoeken jullie een oplossing voor. Die mag vertrekken, die verkopen jullie het liefst? Ja, als de mogelijkheid zich voordoet, dan zullen we daaraan meewerken. Ja. Oké, dan Jordi de Wijs, die wordt gehuurd van Fortuna Düsseldorf. Maar hebben jullie ook nog steeds interesse voor die Bulgaar, die Petrov? CSKA Sofia. Dat klopt ook. En kijk, Jordi is natuurlijk een tussenoplossing. Dat heeft natuurlijk met het wegvallen van Pavel te maken. En deze jongen die zowel links centraal, maar ook linksback kan spelen. Ja, dat moet een meer voor de lange termijn investering zijn. Oké, dan nog even over Van Persie, want die had natuurlijk een verlanglijstje bij je ingeleverd. 2 backs, een spits, een keeper en een centrale verdediger. Nou ja, je bent er bijna, hè? Nog 2 backs en een keeper. Ja, nou, volgens mij hebben we voor de winter intern een prioriteitenlijstje gemaakt. En daar zijn we mee bezig om dat in te vullen. En niet alles kan, en dat weet Robin ook. Hoe staat het met Andries Noppert? Is daar al belangstelling voor? Nee, er is nog niemand die zich bij mij daarvoor gemeld heeft. En voor de andere spelers, want ook Denzel Hall, Hussein Ali, Simon Olsen misschien? Ja, nou ja, de enige is Simon, waar wat interesse is. Maar voor de rest is er niemand voor de spelers die daar genoemd zijn... die zich gemeld heeft voor een eventuele overname. Oké, dan nog wel even een vraag, want zo net ook al viel de naam van Luc Brouwers. Die is natuurlijk per direct op het vliegtuig gezet vanwege een blessure. Hoe is het met hem en wat heeft hij eigenlijk? Nou, daar wordt onderzoek naar gedaan. En we hopen op korte termijn daar wel wat meer duidelijkheid over te kunnen krijgen. Dus daar zullen we nog even geduld mee moeten hebben. Maar komt de wedstrijd tegen NAC Breda in gevaar? Ik denk dat dat een beetje kort dag is inderdaad, ja. Dat klopt. Oké. Nou ja, Dan las ik nog dat het Eindhovens Dagblad meldde dat jullie in de race zijn voor Isaac Babadi van PSV. Klopt dat of kunnen we dat naar de Rijk der Fabelen sturen? Help je wel, hoor. Wij hebben tot op heden geen enkel contact met wie of wat dan ook van PSV of Babadi gezocht. Oké. Verder nog even 1 vraag, mag dat? Natuurlijk. Want we hebben het hier net even gehad over de redelijke renovatie van het elftal tijdens de winterstop. Moeten we daaruit de conclusie trekken? Mogen we daaruit de conclusie trekken dat jullie het aan het begin van het seizoen eigenlijk niet goed hebben gedaan? Dat mag, maar ik denk niet dat dat zo is. Want volgens mij die jongens die wellicht kunnen of mogen vertrekken... dat zijn jongens die ook vorig seizoen uiteindelijk wat minder aan bod kwamen. En volgens mij moeten we een selectie hebben... waar voor ieder een bepaald perspectief in zit. En we proberen voor deze of gene gewoon een oplossing te zoeken. En het enige noodgeval tussendoor is Jordi de Wijs geweest. Nou, dat heeft met de blessure van Pavel te maken. Ja, ook misschien een noodgeval. Ja, een noodgeval is Harmo Couperus. Die heeft natuurlijk afscheid genomen. En nu heb je Frans Hoek aangetrokken. Ik vind het best wel een stunt eigenlijk, Frans Hoek. Die toch altijd jarenlang in de top heeft gewerkt. Hoe kwam je eigenlijk bij hem uit? Nou, dat is heel simpel via het netwerk van Robin. Robin kent hem natuurlijk vanuit de tijd van de cursus, maar ook vanuit het Nederlands elftal. En met het vertrek moeten we dat natuurlijk een invulling gaan geven. Nou, het is niet makkelijk om halverwege daar een bekwaam persoon te zoeken. Dus heeft Robin in ieder geval een balletje opgegooid bij Frans. En die wilde wel in ieder geval voor korte termijn even helpen. En daar zijn we erg dankbaar voor. Ja, is het ook met het oog op Andries Noppert? Want ja, Hoek en Van Gaal die hebben hem natuurlijk uiteindelijk naar het Qatar gehaald, naar het WK. En nu worden ze weer herenigd.
Nee, dat is niet de reden om dat alleen maar met Andries te maken heeft. Dus het is meer vanuit de noodzaak om de positie wel goed ingevuld te hebben. Goed zo. Jullie nog vragen, jongens? Nou, Bekkema wordt dan, die gaat helpen. Is het jullie intentie om dan volgend seizoen Bekkema de eerste keeperstrainer te maken? Of is die intentie niet zo danig uitgesproken? Nee, die is daar ook niet. Ook daar zal Jan eerst de benodigde papieren moeten gaan halen. En zo snel gaat dat niet. Dus, En hoeveel dus dat buikpijn is niet heb iets jij voor van het aanstellen van Harm Cuperus gehad? Het aanstellen of het afscheid nemen? Beide. ja. Nee, nou ja, dit is gewoon heel teleurstellend voor alles en iedereen. En ook voor Harmen. En we hebben daar gewoon gelukkig wel als volwassen mensen over kunnen praten met elkaar. En het is ook een gezamenlijk besluit geweest. En soms hoop je dat dingen anders lopen dan het helaas in de praktijk is gebleken. En dat is teleurstellend voor iedereen. Ja. Maar- Moeten we constateren dat het bij Cuperus en Van Persie een kwestie was van onverenigbare karakters? Nee, want ik denk in de karaktersfeer dat er niet zo heel veel vrevel was tussen beiden. Het ging meer over van de visie met betrekking tot keeper en de werkwijze en het trainbaar maken daarop. Dus ik denk dat daar uiteindelijk de grootste bottleneck zat. En niet meer in de karakters van dat niet onverenigbaar of dat iemand niet buigzaam wel of niet zou willen zijn. Dat heeft daar niks mee te maken. We zijn empathisch begonnen, Ferry. We eindigen empathisch. Hoe is het daar onder de Spaanse zon? Nou, die zon die schijnt niet. Oh. Dus dat is wel een teleurstelling. Zou je ziek van worden? Ja, nou, niks Ja, aan. inderdaad. Ja, nou goed, dit was in ieder geval je laatste transferperiode. Dat je het echt heel druk hebt. Volgende keer kan je het allemaal lekker overdragen aan Johan Hansma. Zo is het. Kijk Goed zo. eruit. Dankjewel, Doe dat nou Ferry. niet. Oké. Ik zou zeggen, thank you very much. Oké. Nou, dat was Ferry, jongens. Je ziet even bellen vanuit Spanje. Scoot hij net binnen kwart en een keer on? Zeker, hij scoot ook on. En hij maakt het even tiervrij. Zou Lars Lamboy aanstek nog even niet bellen? Die Jint het, joh. Oh, die heeft geen tiert? Nee. Net even 4 minuten om even te bellen met de podcast. Maar gelukkig zit Finio je... er wat van, meneer Anker. Ik vind het heel knap dat Ferry de Haan er even tijd voor neemt. Heel knap. En hier even, en hier even Strafleiding, dat is knap. Ja. Maar even op Ja. telefoon komen bij podcast is Nee. net knap. Dat jij gewoon bij Nou, je maar vak. hij heeft oerlijk een antwoord Tijd op. voor hè? nemen. Ferry de Haan hier in de advocatuur, kind. Hij is zo glad als een iel. We hebben een boel van die podcasts hadden in de provincie, maar je komt er heel goed bij hebben. Zeker. Hij heeft een gevoel voor humor, maar hij jouwt inderdaad, je joeg wel oerlijk antwoord op. Ik of vanuit de zeel en zo. Nee, dat wie altijd heel prima. Ik ben Ja. totaal net maar niet eens. Ik Nee, bedoel, ik vind het glad. we hebben genoeg clubdirecteuren en ik we horen, we zullen je toe transfers en dan praten ze maar Miel in Moelen. Ja, Nee, hij dat doet jouwt- hij net. Dat doet hij net. hij Zeker. Dat is Johan Hansma. Hij jouwt wel Petrov is er, antwoord, je hebt een Lukovic, Ja. er is nog neer tekenen, er is nog neer definitief en hij jouwt gewoon je niet van zaken. En weet ik kind dat hij dat ik. Ja. Nou, het is prima om gear te werken. Dat, Ja. dat bedoel ik zeker net. Maar van, Geniet ervan het komende ik jaar. heb daar een positief, ik heb daar een hele positieve indruk van. we kunnen het komende jaar hier nog van Ferry de Haan genietje. Ja. Daarna wordt het alweer een stuk lastiger. Nee, maar dan komt Johan Hans, maar die kennen we natuurlijk nog als speler. En, dus, Wat vindt ervan? Johan Hansma als technisch directeur. ik ben er heel blij mee. Jo bent verleden alweer 14. Ik ben blij met Johan Hansma. Die het bij Almere het er goed werk in. Had ik toen een eigen bedrijf gewoon van Ja. mijn spelers, dacht ik. Want, Die bij NEC zitten. ja, want Futurale. hij weet een soort spelers makelaar of wat dan ik. Het er ik nog actief was, maar hij had bij Almere het er ik goed werk in. Dus, Het is ik wachtje vind om het de een eerste prima kerel. Franstalige speler aan zijn komt naar Ja, Jervingen. denk het al, hè? Johan Fransma. Je ne parle pas français. Het worden alles alle Ja, Franstalige daar spelers. heb ik me ik wel over verbaasd. Maar er zitten wel goede Fransen erbij. Zeker. Die Kathleen, die doet het nou bij Utrecht ik hartstikke goed. Ja. Nou, die hier wij nog net van jij toen. Nee, wij hebben Nunnely. En dat zit je nog altijd hoog, hè? Hey, denken jullie jongens hier rond tafel dat Frans Hoek, Andries Noppert er weer een beetje op een rails krijgen in? Ik ben Nou ja, heel dan benieuwd. denk je Jetter van dat Cuperus, die hier altijd een geweldige band met Ja. elkaar. Ja, maar Hoek En- toch echt bij het en- WK, toch? En ja, hoe ik maar Noppert, maar met Cuperus ziet er ik wat een goede relatie mee, extra trainingen en dergelijke. Dus
Het leidt er zo voor als het is. En Van der Hart zei het in het interview van... nou, ik voel mij nou de eerste keeper. Ja. Maar ik weet net precies Dat is hoe hij dat direct. leidt. direct. Op dit moment is hij de eerste keeper. Maar, Ja, maar goed, dat is een beetje het punt van Andries Noppert. Je weet er nooit, als keeper van Heerenveen, weet je nou eigenlijk komt daar binnen. Ja, niemand is de Maar eerste is het keeper. want je hebt net precies verstandiger dat is de van eerste Andries keeper, Noppert om toch eens om hinder te zien? Misschien wel, ja. Ik ben altijd nog wel gecharmeerd van Andries Noppert. En je kent het ik nooit dat je het van Lem bent of zo, dat je het net meer kent. Het is gewoon een goede keeper. Maar ja, hij is net meer in die vorm van dat moeten we eerlijk constateren. Nee, dat is al meer dan 2 jaar. Ja, dat is al aardig. Maar wat Geert zei, misschien is het goed dat er bij een oren... Maar je kan hem ook verhieren, dan kun je altijd nog een sham. Want hij kent nog best een waarde vertellen. Maar ik voor hemzelf, dat hij weer alle weekend nog Even in een oren, bij een orenclub. Jongens, we kunnen klaar voor wijzen. In de keuken. Ja, daar komt hij. Zo. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is echt deze week weer de vraag. Waar hebben wij al hier onder de telefoon? We moeten nou vraag als is een... van Andor Faber. Ja, Andor heeft de gast regelen. Ja. Ik weet van niks. Nee. Hans, jou weet ik van niks. Roelof weet van niks. Geert weet van niks. nee. De enige die het weet, dat is Andor Faber. En wij moeten nou achter zitten komen van waar hing het er onderlijn? We mooie vragen stellen. En die willen alleen nog maar ja als mijn nee beantwoorden. En Andor heeft de gast regelen. Dus de eerste vraag is voor Andor. Praat u Fries? Nee. Nee. Nou, Hans? Is het een man of een vrouw? Dat is geen ja of nee Nee, vraag. bent u een man? Bent u een man? Ja. Ja, weer een man. We hebben nooit een vrouw hoor, hè, in die Nee. podcast. Dat begint een dingetje te Beetje doen. Bent u een voetballer? Ja. Ja, actief voetballer? Ja. Heb jij straks een primeur voor ons? Nee. Speelt u bij Cambuur? Oh ja. Nee. Speelt u in de KKD? Nee. Speelt hij bij Heerenveen? Nee. Ik zou misschien vragen dat hij in het verliezen bij een van de clubs spelen had. Oh, dat is een goede tip. Oud-speler? Ja. Van Cambuur? Ja. Oud-speler van Cambuur. Speelt u nu in Thailand? Bent u Jonsie van der Meer? Nee. Nee? Hij kent John die wel goed trouwens. Maar van vorig jaar nog actief? Ja. Vorig jaar nog in het eerste van Cambuur? Luister je even een beetje naar de tonval. Alex Bangura? Nee. Muren. Muren! Nee. Nee. Hij raakt nu geïrriteerd. Oké. Ik jou een hint. Geert weet hem dan met 10. Dit is de man die het stieren grut maken had. Ja, Michael Breij! Oh, natuurlijk. Michael Breij. Ja, Michael! Ja. Michael, man. Hoe is het leven in Roemenië? Ja. Jullie zijn allemaal vergeten dus. Ja, zo voelt dat wel een beetje, denk ik. We hebben je ze wel ziet- het hele elftal opgenoemd. Zo zie je maar weer, Michael. Je gaat voetballen in Roemenië. Ze zijn je ogenblikkelijk vergeten. Meneer Anker weet nog steeds niet wie Michael Breij is. Ik noem jou geen derde anker meer. Maar vertel eens, Michael, hoe gaat het daar in Roemenië? Ja, het begin ging goed. Alleen, we zijn nu met de club hebben we besloten om het contract te hebben ontbonden. Oh, is dat een primeur? Ja, dat is wel een klein beetje. Het is een primeur. Ja, we hebben toch een primeur toch te wel. pakken, ja. Ja. Ik zei al, Michael, niet zo bescheiden. Je hebt gewoon een primeur voor ons. Weet je, jij gaat weg bij Sepsi. Ja, dat klopt. Ja. Ach. Ja. Je gaat nu naar Pepsi. En nu? En nu? Ja. Ik vind het wel goed. Ja, weet ik nog niet. Ik hoop dat mijn zaakwaarnemers hard aan het werk zijn en dat we snel wat moois gaan vinden. Ben je fit? Ja, tuurlijk. Ja, nou ja, Michael dan wel. Nee, Michael is hij is fit. altijd fit. Ja, Michael is fit. Nee, ja. Maar hoe kan het dan, Michael, dat het in Roemenië niet gelukt is? Want je wilde zo graag dat buitenlandse avontuur. En dat Ja. je nou na 4 maanden weer op hangende pootjes terugkomt. Nou, ja, kijk, lang verhaal even kort. De trainer die mij graag wou hebben, daar speelde ik in het begin ook onder. Die werd na 6 wedstrijden op straat gezet. En toen kwam er een trainer van het tweede, dus van een jong elftal, die nam het over. En die koos een beetje voor zekerheid in mijn ogen natuurlijk. Want ik vind natuurlijk dat ik moet spelen. En dat bleef een beetje zo aanhangen. En op een gegeven moment ga je een beetje in overleg wat het beste is voor de club, het beste is voor mij. En ik heb dan nog een primeur. Mijn vrouw is zwanger. Oh, nog een primeur. Ja, mooi hoor. Mooi.
Dus toen dacht ik, ja, weet je, dan is de kans groot dat we naar Nederland weer terug willen om dat voor mijn vrouw wat makkelijker allemaal te gaan maken. En is er nou ook een kans dat je weer terug gaat naar Cambuur? Ik sluit hem niet uit. Volgens mij is er wel al contact geweest. Maar daar is nog niks uitgekomen. Michael Breij heeft contact met Cambuur. Hij levert, jongens. Hij levert. Ja. Nee, maar er zijn met meerdere clubs natuurlijk contact geweest. Maar zou je het willen ook, Michael? Ja, tuurlijk. Cambuur, ik hou van Cambuur. En, maar ja, het moet voor beide partijen natuurlijk goed uitkomen. En ja, daar ga ik nu op wachten. Er zijn ook andere clubs wat ik heel interessant vind in Nederland. Wie dan? Dat ga ik jullie niet vertellen. Oh, houd een keer op met die primeurs. Ik heb net 5 primeurs al op tafel gegooid. Nee, maar goed, weet je, het moet van beide kanten moet het uitkomen. En, dus ja, ik wacht het even af en dan hopelijk snel dat jullie meer weten. Wordt het dan Eredivisie of KKD? Ja, dat weet ik ook niet. Ik moet zeggen, ik ben ook niet echt iemand die elke minuut van mijn zaakwaarnemer wil weten wat er gaande is. Zodra er iets speelt, dan word ik op de hoogte gebracht. En anders laat ik het een beetje voor wat het is. Okay. Je hebt het buitenland nu gewoon uitgesloten vanwege de aanstaande geboorte van jullie eerste kind? Of is er nog wel een kans dat je misschien toch weer naar het buitenland gaat? Ja, tuurlijk, die kans is er altijd. Als er een club is die ineens een belachelijk bedrag wil betalen voor mij, dan zeg ik daar geen nee tegen. Maar ik denk op dit moment waar we in zitten, is Nederland de veiligste optie. Met familie en vrienden om je heen, als het zover is dat mijn vrouw hoe zeg je dat? Op knappen staat. Ja, dat is keurig. Netjes verwoord. Dat is heel netjes verwoord. En die Friese tongval, die ben je niet verleerd, hè? Nee, man. Nee, dat gaat nog een plekje. Heeft Cambuur nog een plekje over op het middenveld van Michael, Andor? Nou, Anders bel je Lars van Boy even. Wij waren gisteren aan het appen om dit te regelen. En toen zei hij ook al van, ja, weet je, ik moet er gewoon terugkeren bij Cambuur. Daar moet toch plek voor mij komen als clubheld. Ja, ik zei, ja, zelfs Moulin traint al maanden mee. Die krijgt geen contract. Ik denk toch dat ze voor een spits gaan. Dus of Michael, die moet gewoon zijn prioriteiten verleggen naar de spits. Anders kon het wel eens lastig worden. Nee, hoor, ik vind van niet. Ik vind Michael Breij per direct terughalen op het middenveld bij Cambuur. Met Diemers, jazeker. Ik vind het echt... Michael, ik ben voor. Ik ook. Ja, echt waar. Ik ben voor. Het is dat Lars Lamboy nooit de telefoon opneemt. Anders had ik het doorgegeven. Soldaten moeten we hebben, jongens. Soldaten moeten we hebben. Breij terug. Wij moeten gewoon mensen hebben die kunnen stieren. Ja, zo is het. Als een Heerenveen supporter dat zegt... Nou ja. Dan denk ik dat jullie niet gaan meebetalen aan zijn salaris. Want dan wordt het niks. Hij vraagt veel te veel. Hij is er niet voor niets naar Roemenië gegaan. Heb je over die zak geld gesproken? Krijg je die wel mee? Of, Ik laat me daar niet over uit. Was het leven in Oost-Roemenië, bij Brasov? Kun jij vertel eens even een mooie anekdote. Wat heb je het mooiste moment dat je daar hebt meegemaakt? Nou, ik heb wel een geinig verhaal. Tenminste, geinig, levensgevaarlijk was het. Maar hier leven dus beren in het wild. En die kunnen ook dus wel eens de stad inkomen. Dus toen ik hier net was, toen ging mijn telefoon af. Met zo'n noodalert, weet je wel. Hoe zeg je dat? Zo'n bericht op je telefoon. Ja, zeker. En ik schrok me dood. Ik denk, wat is dit, joh? En toen stond er dus beren gezien. Beeralarm. Ja, en dan moet je dus naar binnen. En huisdieren naar binnen. En dat is al een paar keer voorgekomen. Dus dat is wel heel apart. En ja, het leven is... Ik moet zeggen, het leven is hier wel echt prachtig. De stad Brasov is geweldig. Ik moet zeggen, de club is alles heel professioneel. Dus ik heb me hier wel prima vermaakt. Maar toch nu gewoon met gierende banden weer terug naar Nederland. En dan heb je gewoon weer last van een weeralarm. Hè? Ja. Code geel, code rood. En de wolven rukken op, hè? En de wolven rukken ook op. Ja. Jongetje of meisje, weet je het al? Nog één keer? Jongetje of meisje, weet je het al? Ja, ik weet het wel. Oh. Ja. Nou, weet je ook nog kenbaar maken? Nog een nog een primeurtje? Nee, wordt een meisje. Oh, mooi. Ja. Mooi zo. Ik wil me namelijk voorstellen, van als het nou een jongetje wordt, zou het dan, denk je dan aan een naam, denk je dan Hans of Wim? Wat vind je mooier? Kun je daar een tussen kiezen? Tussen Hans en Wim? Nou,
als ik een jongen ooit krijg, dan wordt het allebei niet. Oh, dat is toch Dat is jammer. wel jammer. Heel teleurstellend. Sorry. Kun je dat zien in Cambuur, man, hè? Michael, dankjewel dat je onze mystery guest wilde zijn. Ja, dankjewel. Oké, toppers. En Succes, bedankt voor hè. al die primeurs, jongen. Ja, je kan sluiten me we altijd direct bellen, af, hè? man. Geen probleem. Ja. Oké, dag Michael. Yo. Nou, dit wie een leuke mystery guest, Andor. Ja, netjes. Eerlijk is eerlijk, ik dacht Netjes. Hij weer lastig. Hij weer lastig. Ja, Hij weer lastig, Ik ja. draag aan, ze krijgen weer een of andere B-artiest. Ik Maar, ben al maanden heb ik wel eens contact met hem. Want ik denk dat zo'n leuke mystery guest was. En op een gegeven moment hier kunnen we regelen. En dan op Snijt de Jong komt er weer een app. Ja, sorry, schema van de club moet dan toch trainen. En het water hield hij het maar net. Ja, en toen zie je de stomen de hand niet hier. Toen dacht ik, nou, ik loop mijn troefkaart weer. En hij kon nou wel, want hij hier nou al het tiert. Hartstikke goed. Ik ga je trouwens nog kaarten lezen van Jereveentje in Ajax. Zo. En dan ja, dat is niet de misselijke wedstrijd. Jereveen Ajax. Misschien kunnen we die on ankeren, Ja, Jan. hier. Want die, Neem ze maar gelijk Ja. maar naar huis. Want ja, joh, missen wel eens een wedstrijd. Dan heb ik je een prijsvraag. Dat scheelt ik wel. Die maten hebben al hier zei, nou, het lek is boven. De ankers gaan net met mij. Mooie overwinning in PSV. Ja, dus precies. ik ben blij met die kaart. Alsjeblieft, bij Maar deze. mag ik wat verdwang? Nou, eigenlijk moet je wel, ja, moet er nog wel een vraag bedenken, nou. Ja, nee, maar dan mag je nou even de prijsvraag onkundig. Dus Arjen die komt mij een vraag en dan pakt ze de camera en dan herhaalt die vraag. En dat mensen mailen kennen en ze... En Ja. ze Sport@omroepfriesland.nl. En de vraag is, meneer Anker, welke spelers van Jereveen hebben we al hier een Ajax verliezen? Huidige spelers. Er staat al Ja, die camera. Reed Lamke, die rochter. Ja, die show krijg net. Die camera had het. Zeg maar, het is even in handen nemen. Dat weet ik altijd. En dan maar oh, de bril komt erop. Oh ja, Zo. nou, bravoer Ik wil van een eerst- man die altijd snel in Friesland presenteert. Ik controleer altijd eerst. Heerenveen, Ajax. dat klopt 19 januari 2025. Pak je een moment. 2 toegangskaarten voor Heerenveen, Ajax op 19 januari 2025. Aanvang 14:30 uur. Dit werd de Laat langste ons prijsvraag juichen. ooit. Nee, was de prijsvraag. Wat is nou de vraag? Maar jij me Het is toch een vak. De vraag is, ja, het is een vak. De vraag komt nou. Welke spelers van Heerenveen hebben een Ajax-verleden? Zeker. mailen kan naar... Sport@omroepfriesland.nl. Sport@omroepfriesland.nl. En zet even namen en adres bij. Namen en adres erbij. Is dat zo voldoende? Ja, telefoon. Misschien kun je ze nog even sjouwen letten. Zo maak ik vroeger mijn repetities ik altijd. Ja, Nou, dit ging vloeiend. ja Zo. dat ging vloeiend. Is snel ook. Ja. Dit Ik was heb de volgende weg. Ik had nog wat vragen binnenkregen van joggers en van leefhavens van de Sportcast. En de eerste vraag is van jou, heer Anker. Ben jij nog altijd een fan van Jay Nunnally? Ja, Ja, oké. ik ben nog altijd fan van Jay Nunnally. Als die erin komt, hij stiet meestal net in de basis en dan komt op de jacht, is het direct dreiging. Hij heeft een goede voorzet. Ik heb al even zijn Willem II uit. Fenomenaal. Brouwers hoeden hem er alleen maar in te knikken. is toch mooi, Ian Lichterpunt, Fantastisch, Ian fantastisch weer. Even een 3-punter gepakt in een uitwedstrijd. Dus nog steeds lid van de Nunnally fanclub. Volmondig ja. Soenjo, nog een vraag. Soenjo net een wat actievere rol gaan willen in het enthousiasmeren van nieuwe sponsoren die yield stekken willen in Jereveen. Ja, we hebben nou van die paneljon al hier gewoon en dat wie ik richten op supporters, maar ik wil op sponsoren. Dan kunnen er al hier ondernemers komen die al sponsor zijn en die kunnen in mij nemen die nog geen sponsor weer is. We hebben dat in leadsformaat hebben we dat al die maar al die bijeenkomsten, maar daar zit ik geen neetje in. Oké, goed zo. Nou, hebben we dat ook genoteerd. Dan Andor. Cambuur helpt mogelijk geen nijspits. Makken die als zwargen? Nee. Nee. En is die Zweedse middenvelder Mara, daar hebben we het nog net toen gehoord. Maar Dat is een jong talent. Ja. Is dat de nieuwe Pauwels? Nee. Dat is een vraag. Ja, en De Nijt docu. wij gaan goed om. Je vragen van joggers, die nemen wij serieus. Nee, net de Nij Pauwels. Het is een noem het zien. Die het wol aan de boetenkant van de onval uit de Forten ken. 18 hier, Zweeds Jeugd International. Ik had een compilatiefilmpje van een pensioen. Staat op YouTube. En natuurlijk is dat net representatief. Want de minimumomenten binnen Ruud knipt. Maar het ziet er wel uit als een jongen mij 3 ging. Maar is actief op het tredde niveau van Zweden? Ja, die had te spelen. Maar zo ik interesse voor hem
wezen vanuit de heegste Zweedse competitie. Ja, het is echt nog een ruwe diamant. Sterk aan de bal. Transfervrij? Technisch sterk. De Matt Wol, Leeuwik, dat ben ik net wist van, maar Matt Wol een liets bedrag van betalen worden. Maar dat gaat echt om peersinten. Maar ik keer het al. Het zonder wereldwonder weer binnenhaalt. Zo is het. Is hij fit trouwens? Ik net onbelangrijk. Hij is fit, want in Zweden spelen ze om te mei in november ongeveer. Ja, Dus, dat is fit. Oké, ik heb nog één vraag van een jogger. Geert, wat vies je van boerenkool? Ik vind boerenkool lekker. Goed zo. Nou, is dat die favoriete stroopel? dat ik behandelen. De favoriete stampot is stampot zuurkool. Oh jongens, zou je dat Oké. toch weten wel, maar... Nou, goed. Is Malheur nog een optie? Nee, Mooi. Mooi. Geen optie. geen optie. Oh, net Nee, mooi volgens mij hebben we alles behandelen, jongens. Hey, hoe die keepers nog, hè? Ja. Ik wil er even een theorie zien gooien. Hè? Gewoon even zo Ja, van de keepers. het zoek Bij van Heerenveen? Heerenveen. Oh, ja. Het zoek best jij ze kennen. Dat is mijn idee nou. Dat heb ik wel een beetje opvisken. Dat twee dingen. Dat ze misschien wel meer wisseling gaan tussen de eerste en de tweede keeper. Waar dat dan ik binnen. En twee, dat die kans dat ze nou 10 zijn wedstrijd de keepers nog wisseling in, dan neemt. En dat het reëel is. Nou ja, Van Persie had een keer hier zitten. En die zei al dat hij dat echt een keer van doel viel. Ja. In de thuiswedstrijd in Go Ahead Eagles. Ja. Maar dan Go Ahead Eagles Pek hoe Zwolle, meer, toch? Of Pek Zwolle. Meer pompen, hege ballen. En dan is Noppert natuurlijk wel krijg weer wat handiger En ik in. denk En ik denk dat Frans dat is een Hoek beetje van de juist zo'n trainer is die dat heel graag wil. Ik had het ook ergens opvangen dat hij dat wel eens sign had. En dan kennen ze dat ik zei, dat hebben we nou voor de eerste 10e wedstrijd te Maar keeper is wisselen. Dat is in natuurlijk dit uniek. verhaal zo dan dat ik weer de kans van Noppert worden in die beleving? Of is Dat maakt Noppert... niks uit. Nee, Wat ja, ik nou, denk. ja, dat maakt het in die zin. Nou ja, maar voor deze stelling die ik nou sinds maar droppeer. Nee, dat maakt is niks uit. Dat snap ik net. Maar is zo dat voor Noppert een oorlering wezen kennen, omdat ze even dan zeg ik het al hier even rustig om. Die kans komt nog wel. Frans Hoek. Ja, dat weet ik net. Daar ben ik wel heel nieuwsgierig naar. Hoe Noppert daar nou insteert. Is hij nou blied dat hij kamer is? Want hij zal net blied wezen dat Cuperus wat is. Liek het mij. Had je hem nog contact met Cuperus? Woe die nog wat zissen? Nee, Ik heb ook contact met mijn Ja, couperus. ik- dat gaat op zijn en- net zo volle, denk ik. Nou, nog net, want er moet nog in een oor handelen. Ja, dat is het, ja. En dat zal ik wel om genoegdoening en financiën zal het wel omgaan. Maar ik heb wel vragen van, als je Nijwieken bij u hier aan tafel zitten was in de podcast, dan ben je toch van het uit nog. Ja, en wat zei hij daarop? Nou, ik moet nog dingen regelen. Dus hij heeft Nee, nog helemaal maar niks daar zijn. dat is Wat wel- vind je ook van de komst van Frans Hoek? Ik vind de komst van Frans Hoek heel verrassend. Ik vind het, dat is een man met een geweldig cv. Ik vond het wel een hele goede stunt, ja. Het is een man die, daar heb ik alle vertrouwen in. Maar het is tijdelijk, hè, heb ik begrepen. Ja, ontemooi de einde Ja. van dit seizoen. Ik heb nog wel een punt over Heerenveen, over het tweede gedeelte van de competitie. Dat Oh jee. al die wedstrijden op Snijn ben. Die jaren alle van de meeste van Snijns voetbal, alle concurrentie meer op een sneeuwend heel we hebben. En nou Jerk zelfs 4 maaien werd er dan in Almere werd plant. Manje te mietje. Dan denk ik, jongens, 80 hier bevrijding, 24 hier gaan al net terug. Concentreer je daarop en dat op een moment. Alle dorpen en steden hebben alle jaar de keep them rolling hebben wij. Ik en Akker hoor op met die flauwekul. Nee, dat- Oren die kiezen. Heel goed stand. Gewoon op de sneeuwtje. Voetbal, Even de beuker in. Volledig eens. voetbal op 4 mei is eigenlijk, zullen we het maar gewoon zeggen, een schande. Ik vind dat Jervin eigenlijk alles wat dan wat om dat weer om te draaien. Nou, dat ik vind het wat een beweegreden is. Ik weet wel, hè, die wedstrijden op Sneuren op Snijn, dat zal wel door ESPN of dat contract wat Ja, we hier hoor. vroeger met Fox en zullen alle wel bepaald worden. Maar daar ben ik net mee eens. Maar dat 4 mei, dat vind ik. blijf je vanaf. Om in Stop- oorlogstermen stop te er maar. leunen een brug te ver. Ja, Een brug te ver. Oeh, Ja. mooi keer. En anders gaan we harde actie. Dan gaan we actie met aan. spandoeken. Boycotten? Gaan we boycotten en dan Spandoeken, gooien denk we je? alles uit de kast. Ja. Maar wacht even, met drie boycotten en ankers. spandoeken? Of dat, die Al- spandoeken weer naar alle- boeten in het stadion? dan? 3 ankers. Drie ankers. Ja. Ja. Goed zo, jongens. We zijn daar onder Zeker overdenkingen. Rodos. De overdenkingen. En je moet er dus kiezen. En we komen er net op waarom. Zo. Goed zo, we beginnen met Roelof. Harmen Cuperus of Frans Hoek? Cuperus. Cuperus. Andor, Ferry de Haan of Lars Lamboy? Ferry de Haan. Geert, een uitwedstrijdje in MVV of toch liever een uitwedstrijdje in Roda JC? Ik heb ze beide graag. En ik heb ze nou ook beide hoorn. Nee, dat is de vraag net. Je moet een keuze maken. Rode JC. Roda JC. En de laatste is voor Hans Milos Lukovic. Of toch liever Tje Nunnely? Chain Nunnally. Ja, dat is toch mooi. Dan Dat ben is ik mooi. weer terug, hè? Ja, daar ben je weer op. Wat vond je van de uitzending? Want de uitzending zit erop.
Prima. Ja? Ja, want ik wie dus zeer gereserveerd. Omdat de vorige keer Ja. wie Andor, Ja. wie de presentator en de voorzitter... Nou, Maar- ik zou mooi zou houden. Ja, maar toen stelde de mag je shopkeepers echt het behoorlijk niet te woord. wijzen. Ja. Maar joh, het aardig dier. Dankjewel. Ja, ja. Dankjewel. Het kon minder. Het kon minder. Dat zeiden we dan in Friesland. Ja, wie dit die Wieke. laatste? Nee, Nijwieken. Want ik is daar... Ik ga op vakantie. Oh. Ik ga een reportagemeidje en Ja. oergesietse van Lingen. Ah, oké. Dus wat nu is het NAC van C United is van Bari, maar er is toch nog net bij. Nee, die sla ik nog gewoon, maar die werd zien daarna binken. Goed zo. Nijwieke, dan ben we er weer. Mooi de Sportcast. Ik zou zeggen, graag ontdaan. Dag.